Fijne feestdagen iedereen! In deze video ga ik je laten zien hoe je kan werken met een van de nieuwe pakketten in de webshop, namelijk hele leuke gipsbeeldjes schilderen. Eerst en vooral start je gewoon om alles een eerste laagje te geven. Je kan helemaal kiezen of je dat een dekkende laag maakt of dat je voor verschillende dunnere lagen kiest. Dat maakt eigenlijk helemaal niet uit. Je kan de kleuren natuurlijk ook gewoon mengen. En dan daarna laat je het eventjes opdrogen. Ik denk dat ik dit ongeveer een half uur of zo heb laten opdrogen. Hoeft op zich niet zo heel erg lang te zijn, hè. Ja, uiteindelijk het zijn er 6 die in het pakket zitten. Dus als je dan start met de ene, tegen de tijd dat je helemaal rond bent en eigenlijk alles geverfd hebt, kan je starten met het volgende. En dat is natuurlijk, het zijn toch tenslotte de feestdagen, veel versieren met de glitters. Er zitten 2 soorten glitters bij, maar voeg gerust zelf nog van alles toe als je glitterpennen in huis hebt of zo. Ik vond het gewoon super ontspannend om te doen. Je kan helemaal kiezen in welke kleuren je ze doet. Er zitten enkele basiskleuren bij in het pakket, maar die kan je gewoon zelf heel gemakkelijk mengen om andere kleuren te maken. En ik ben alvast heel benieuwd wat dat je hiermee gaat doen. Christmas, it's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Christmas, I only wanna be close to you.
Er staan nog heel veel andere leuke kerstknutselpakketten in de webshop en er zijn nog heel veel andere video's vol met allemaal super toffe tips om tijdens de feestdagen nog leuke knutsels te maken. Vergeet je zeker niet te abonneren op mijn kanaal, geef een duimpje omhoog en ik zie je heel graag voor de volgende video. Bye!